Welkom bij een nieuwe week Shownieuws Zomer. Vandaag stellen we je een nieuw talent voor. We trekken met Toet Stielemans naar This Life. En tenslotte kijken we naar een verslag van Belgavox, waar zondag 40 artiesten optraden voor het Koninklijk Paleis. Vandaag stellen we je een nieuw talent voor, namelijk Axela. Ze nam in 2006 al deel aan Eurosong for Kids, waar ze tweede mee werd. En verder verzorgde ze het voorprogramma van Natalia. Maar nu is ze helemaal klaar om in de spotlight te staan. En dat doet ze met haar single What Do You Want From Me? De clip zie je vrijdag in primeur op Anne. En vandaag mag ik je al een fragment van 20 seconden tonen. Levende legende Toet Stielemans traadt zaterdagavond op tijdens This Life. Dat is een nieuw concertconcept midden in de natuur. Stielemans is 88 en denkt nog lang niet aan stoppen. Hij heeft zelfs een drukke zomer voor de boeg met tal van optredens in binnen- en buitenland. Is Toet Stielemans ondertussen, maar daar is op het podium niets van te merken. Voor het publiek is het genieten. Jong, oud. Ik denk dat Toet Stielemans iets is van jaren. Dat iedereen daar alleen leuk vindt, dat iedereen daar kan komen luisteren. Ik denk niet dat dat verschil maakt of dat hem 88 is, of hij is er 50, of hij is er 30. Ik denk dat dat voor alle leeftijden Toet Stielemans. Het is de eerste keer dat ik, geloof ik. Ik weet niet, ik ben niet zeker. Misschien 50 jaar geleden. At my age, you don't count anymore, you know. 88, wat is dat? Dus... Nee, eerst. Stielemans treedt op tijdens This Life, een nieuw concept, intieme concerten midden in de natuur. Ideaal voor zijn muziek. Toets is een monument in België, een monument voor de jazz. Je kan moeilijk hoger gaan hier in België. We vonden absoluut dat we hem erbij moesten hebben. Het is ons ook gelukt. Was het moeilijk om hem te overtuigen? Eigenlijk niet echt. We hebben hem het concept uitgelegd, het kader eigenlijk, vooral de natuur hier in het Amfitheater. We hebben eigenlijk heel snel een bevestiging gehad. En Stielemans geniet duidelijk tijdens het optreden. Deze zomer speelt hij verschillende keren in binnen- en buitenland. Vandaag ook tweejarigen. Dat zijn presentator Matthias Koppes, die 32 wordt, en Urbanus, die maar liefst 61 wordt. Aan beide heren een dikke proficiat. Vanavond vindt het Anne verjaardagsfeest plaats in onze studio's. Een hele hoop artiesten zullen er het beste van zichzelf geven voor een publiek van ongeveer 1000 man. Een van die artiesten is Belle Perez. Zij zal in exclusieve primeur haar nieuwe single voorstellen. En wie benieuwd is hoe die klinkt, die moet morgen zeker kijken naar Shownieuws Zomer. Afsluiten doen we vandaag met een ander feestje. Vlak voor het Koninklijk Paleis in Brussel, op een heel symbolische plaats dus, is zondagmiddag het Belgavox Festival gehouden. Zo'n 40 Belgische artiesten traden erop voor een heel duidelijke boodschap. Graag tot morgen. Arno in duet met Sandra Kim, Belgische Poniet. Decor en affiche van Belgavox waren indrukwekkend. Van Danny Klein tot Daan. Van veteraan Rocco Granata tot nieuwkomer Stromae. Mijn naam is Van Haver en mijn moeder is Nederlandstalig. Maar je me sens Belge avant tout, tout à fait. En zoals Stromae waren er duizenden. Voor mij, dit land kan niet gesplitst worden. Wij moeten tonen dat samen wij kunnen meeleven. Als er geen initiatieven zouden zijn, zouden de meeste mensen die twijfelen voor België niet zien dat er wel mensen echt achter België staan. Ik ben absoluut voor een staatshervorming, maar ik vind dat er een slanke maar sterke Belgische staat moet overblijven.
Ook deze jongen kreeg heel het plein mee. Belgischer dan Tom Dyes vind je op dit moment niet. Ik sta ook op 1 in de Ultratop in Wallonië nu. Dus in die zin heb ik toch wel het gevoel dat ook die kant mij enorm steunt. Stil werd het even met Milo met The Kingdom, een nummer dat hij schreef over zijn koninkrijk België. And where I'm from, they don't like dreamers. They are told to shut their mouth. Where I'm from, they are divided between the north and the south. België bekritiseren, zeker. Dat is een uitdaging. Hoe meer er geclashed wordt, hoe meer positieve dingen eruit komen. Maar zolang het maar onder Belgen blijft zo. Vandaag werd koning Albert 76, maar voor het feestje in zijn voortuin gaf van de koninklijke familie niemand thuis.